Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor all the Sun, Moon en Rising Waterman mensen. Het is de 30e week van het jaar 2017. De week begint vanaf 24 tot en met 30 juli. Het is de laatste week van juli. En hierbij hebben wij veel om te bekijken. Oké, als we gaan even verder. Het is een week van liefde. En het is een week van heel veel mensen. Als je bent op zoek naar werk. Dus laatste weken. Heel veel contracten en dat soort van dingen. Oké, op maandag heb je een van de laagste en langzame mensen. En je hebt de nacht van Pentacles. De nacht van Pentacles is echt iemand die komt langzamer in. Sommige mensen gaan even connecten met deze persoon ook. En sommige mensen gaan echt gesprek met deze nacht van Pentacles. Which is de ster, maag of een steenbok persoon. En hij bracht niet alleen geld, maar liefde. Oké, hij wil samen met jou iets gaan opbouwen. Dat kan ook zijn, some people of communicatie met deze man. Deze man brengt liefde, nieuw contract. En deze man kan ook een licht aan een situatie even laten schijnen. Oké, dus daar kan een bepaalde situatie over je financiële situatie en hij kan wel een licht daarop laten schijnen. Op dinsdag een nog een aarde element en als je voelt als if je wordt verlaten in de koude, maakt niet uit, het is goed vanwege doordat je hebt zo daar is een eind komt naar dit en na de eind komt iets zeer positieve op je pad. Oké, dus en nog een aarde dag op dinsdag, omdat je vibrate in de energy vibration van vuur, omdat deze week is de week van de keizenaar. Oké, de keizenaar is echt de mannelijke, de kracht, de baas. En deze situatie is overwerken voor jullie in deze week. Als we gaan even verder, woensdag. Je nummer is 2 en 4. 2 en 4. Op dinsdag heb je de 4 van Pentacles. Dat is een week van je balans, je financieel, maar ook een week van vieren. Een week van vier. Je gaat vieren. Je gaat even uit. Je gaat even naar bruiloft. Je gaat even naar feestjes en dat soort van dingen. En is een week dat je krijgt wel conflict over je financiële problemen. En dat conflict komt doordat mensen vragen je om helpen. Dat soort van dingen. En daar komt een conflict in. Dus wees voorzichtig wat je doet, dames en heren. Op dinsdag, wat hebben wij? We hebben een nieuwe deur is geopend. Dus voor de mensen die is op zoek naar werk. Deze gelegenheid is best wel. Voor de mensen die is op zoek naar school en dat soort van dingen. Dat wordt geopend. Let maar op, omdat daar zijn hidden enemies. Hidden enemies, dat betekent dat de mensen zitten achter gewoon om te kijken en hoop dat je wordt gevallen. Dus het is best wel zeer positief soort of a ding. Maar kijk, vrouwen kan je empoweren, maar vrouwen kan ook de rol van jou uithalen. Dus wees voorzichtig wie je bent en wat speelt hier, omdat je krijgt goede nieuws over een nieuwe contract of nieuwe werkgelegenheid. Maar wees voorzichtig, omdat je hebt wat hidden enemies daar ook. Oké? Op vrijdag, wat staat hier? Je hebt de 9 van zwaarden. De 9 van zwaarden. Je zit over iets om te denken. En je vindt, this is too good to be true. Dat soort van dingen. En je dacht, ja, wat moet ik hier aan? Wat moet ik hiermee doen? En op je werk, daar zit, voor de mensen die have werkrelatie, als daar is iemand op je werk die je leuk vindt en dat soort van dingen, of diegene vind jij ook leuk, jij vindt degene leuk. Het is een positive, it is a soulmate, it's some a soulmate, some is it a twin flame. En wat gebeurt hier is dat sommige mensen zitten jullie tussenin te spelen. Dus het is een situatie op je werk dat heeft mee te maken
voor sommige mensen die zijn verliefd met iemand op je werk. En jullie zijn verliefd met elkaar. Maar door de werkgelegenheid moet je hier op letten, omdat er zijn hidden enemies. De weekend wordt zeer positief van weekends door. Op zaterdag daar is een feestje. Je krijgt wat cadeaus, dat soort of ding. Een heel leuke gelegenheid misschien. Sommige van jullie gaan trouwen, omdat de ring van trouwen is hier. Dus, maar zaterdag is echt leuk, omdat er is iets wat gaat gebeuren. En je gaat naar, want ik zie meestal een bruiloft, verjaardag, cadeau, dat soort of ding. En een gift. De gift van geld is altijd een kleine eitje. You know, it's zoals je gaat even uit met een vriendin, je gaat even shoppen met een vriendin, dat soort of dingen op zaterdag. Of je gaat 's avonds naar een feestje en dat soort of ding. En misschien kom je tegen iemand of je gaat naar een bruiloft. Maar als je bent een vrouw en zaterdag ga je op een bruiloft of een feestje of dat soort of dingen. Je gaat even tegenkomen iemand, misschien iemand die is een stier, een maag of een steenbok. En dat relatie wordt iets. Een zeer positieve relatie. Dus let me hier op. Op een zondag, een van je zeer positieve dag, je hebt de energie van de ster. De energie van de ster is een positieve zondag en zaterdag worden een van je positieve, is het beste weekend voor jullie sinds this year. De weekend is zeer positief. Whatever is in the weekend is dat heel veel dames kom je tegen. Heel veel dames komen tegen de soulmate of twin flame in deze weekend, oké? Zeer positief is de liefde in deze week. Is een zeer krachtige week met de liefde. En in deze week je gaat even zien dat een positieve situatie komt in je leven. Goede mensen komen in je leven. Heel veel van jullie gaat even met een aarde-element persoon. En de liefde is zo sterk tussen jullie en deze persoon. Ik ken ook met zakelijke relatie. Het is best wel iemand die is goed in een zakelijke relatie. Als ik ga eens even verder, we kijken wat hebben de noot van de universe het zeggen. Maakt niet uit hoeveel liefde en geld heb je verloren. As you work hard, dan kan je het wel terugkrijgen, oké? En dit zegt right side up. Dat betekent alles wat gaat naar beneden komt wel terug boven, oké? Dus whatever gaat naar beneden, dan komt wel terug boven. En dit is zeer positief. Ik bedoel, het maakt niet uit wat speelt hier en hoe dit uitziet. Er is altijd een goede keerzijde te alle situatie in je leven. Een heel zeer goede keerzijde naar alle situatie in je leven. En dit is best wel goed. Let me op voor de onlikkende mensen die verwacht en sta je om te laten vallen. Dus let me hier op. Omdat je hebt de mensen ook. Ja, echt. Je hebt ook deze mensen, dus wees voorzichtig, oké? En ik ga het even zeggen, namaste, tot volgende week. En ik wens jullie een zeer prettige week.